Waarom is Zuid-Korea zo bijzonder voor Nederland? Nou, in deze video geef ik je minstens 5 redenen, waaronder de bescheiden gastvrijheid, de veiligheid, de popcultuur, de natuur en natuurlijk het eten. Hoi, mijn naam is Ivana en ik heb het voorrecht gehad om een maand lang door Zuid-Korea te reizen voordat deze hele gekke pandemie begon. Dit jaar is een heel bijzonder jaar, want we vieren het 60-jarig jubileum tussen positieve diplomatieke betrekkingen tussen Zuid-Korea en Nederland. Vandaar dat deze video ook in het Nederlands is. Wie jarig is trakteert, dus in partnership met Korea Tourism Organization maken we ook 20 gelukkige winnaars hartstikke blij met een box gevuld met allemaal Koreaanse producten, zodat je alvast een voorproefje kan nemen van het land, omdat we op dit moment nog niet kunnen reizen. Om kans te maken op zo'n box moet je even de link in de beschrijving klikken en dan wijst het zich allemaal vanzelf. Maar voor nu heb ik echt mega veel zin om je te gaan vertellen waarom Zuid-Korea zo speciaal is voor Nederland. En we gaan beginnen met bescheiden gastvrijheid. Want wij Nederlanders zijn nuchter. Als je iets van ons nodig hebt, kan je het altijd aan ons vragen, maar wij zijn niet het type mens dat echt helemaal bovenop je gaat zitten en je gaat overladen met dingen waar je wellicht helemaal niet om gevraagd hebt. En ik heb dit ook heel erg in Zuid-Korea gezien toen ik daar een maand lang rondreisde. Zuid-Koreanen zijn ontzettend vriendelijke mensen, maar het zijn ook mensen die je heel erg met rust laten en je eigen ding laten uitzoeken totdat je hulp nodig hebt. En ik ga je hiervan een fantastisch verhaal vertellen. Ik was namelijk in Jeju, een prachtig eiland in het zuiden van Korea. Wellicht heb je het op foto's gezien. Jeju is heel erg bekend. Op dat moment toen ik er was, waren heel veel wegwijsbordjes alleen in Koreaanse tekens. En ook de namen in de bussen waren ook in Koreaanse tekens. Nou was het ook zo dat ik het lastig vond om te communiceren in het Engels. En op een gegeven moment zat ik in een bus, niet wetende of ik in de juiste richting ging. Dus ik bleef maar gewoon aan de buschauffeur en aan de mensen om me heen vragen: hey, zijn we al op deze bestemming gekomen? Op een gegeven moment in die bus kwam er een dame naar me toe en die zei: weet je wat, ik zorg er wel voor dat jij gewoon op die bestemming komt. En ik dacht, wat bedoel je? Je gaat me gewoon een seintje geven wanneer we bij de bushalte zijn en je gaat me instructies geven hoe ik daar kom. Nee. Deze dame, ondanks dat ze onderweg was naar huis, naar haar avondeten, stapte met mij mee de bus uit, is met mij meegelopen naar mijn hostel. En toen pas ging ze weg. Ze wilde ook helemaal niks van me hebben en ze vond het maar normaal dat ze me zo had geholpen. Terwijl voor mij was het echt, oh my god, je bent gewoon uit die bus gestapt terwijl je onderweg was naar huis en je hebt me helemaal gebracht naar waar ik moest zijn. Dat was zo ontzettend lief. Ik heb nog een ander verhaal hierover, maar die ga ik je straks vertellen wanneer we het over eten gaan hebben. Want dat gaat over eten, maar ook nog alsnog over bescheiden gastvrijheid. Waarmee ik dit punt wil afsluiten is dat Zuid-Koreanen mega lief, mega gastvrij zijn. Maar ook eigenlijk best wel net zo nuchter als wij Nederlanders. Ze helpen je, maar niet per se als je daar niet om gevraagd hebt. En als ze je helpen, vinden ze dat maar normaal en maken ze daar ook geen heel groot punt van. Een ander punt waar ze geen drama over maken of überhaupt iets bijzonders vinden, maar wat ik denk ik wel heel erg speciaal vind voor ons Nederlanders, is de gigantische veiligheid in het land. Als Nederlanders zijn we een bepaald niveau van veiligheid gewend. En als je op reis gaat, kan ik me ontzettend goed voorstellen dat je helemaal geen zin hebt om constant over je schouder te kijken, om je tas vast te houden, om te denken dat er iemand is die je gaat beroven. En in Zuid-Korea hoef je je daar echt nul zorgen over te maken. Zuid-Korea is denk ik een van de weinige landen in de wereld waarbij ik je zou uitdagen om je laptop op straat te laten liggen en een uur later terug te komen. Ik kan je 99,9% garanderen dat je laptop daar onaangeraakt ligt of dat iemand hem misschien al naar het politiebureau heeft gebracht. Ik zou bijna zeggen dat Zuid-Korea een van de veiligste landen is in de wereld. Dus als je ooit op zoek bent naar een bestemming waarbij je zoveel nieuwe dingen kan ontdekken, maar waarbij je nooit zorgen hoeft te maken over de veiligheid, dan is Zuid-Korea echt heel erg speciaal voor Nederlanders. Want ik beloof je, je zal het fantastisch hebben, maar je zal je nooit onveilig voelen. En als we het hebben over ontdekken en je hebt een beetje interesse in popcultuur, dan is Zuid-Korea zo'n schatkist van nieuwe ervaringen. K-pop, booming over de hele wereld. Dat is Koreaanse popmuziek, mocht je er nog niet van gehoord hebben. K-beauty, booming over de hele wereld. Dat zijn Koreaanse beautyproducten, dat zijn Koreaanse make-up looks, dat is Koreaanse skincare, dus huidverzorging. Er valt zoveel te ontdekken. Oh, K-fashion.
ben ik bijna vergeten. Dat is fashion, maar dan volgens Koreaanse standaarden. Ik denk dat op het moment dat je daar een ontdekkingstocht in onderneemt, dat er geen einde aan is. Want er is zoveel nieuwe inspiratie. Op dit punt denk ik dat Zuid-Korea heel speciaal is voor Nederlanders, omdat heel erg veel dingen anders zijn en je denk ik heel veel nieuwe perspectieven geven. Als we het hebben over K-beauty bijvoorbeeld, huidverzorging, dan was Glass Skin gigantisch vorig jaar. Dat is dus huidverzorging tot op het punt dat je huid eigenlijk een soort van glasglansje krijgt. Het is mega fascinerend om daar een keertje in te duiken en daar meer over te leren. Maar ook Koreaanse popmuziek. Ik ben naar zo'n concert geweest. Waanzinnig. Geloof me, het doet niet onder voor een concert van Beyoncé. De lichtshow, de dansjes, hoe leuk het publiek meedoet. Zo leuk om mee te maken. Dus ik was daar in mijn eentje, maar ik heb zo ontzettend van het concert genoten. Zuid-Koreaanse popcultuur, zeker een ontdekkingstocht waard en heel erg bijzonder en speciaal om mee te maken als Nederlander. Maar iets wat ook heel speciaal is om mee te maken in Zuid-Korea als Nederlander is de natuur. Ik denk dat dit het minst bekende reisonderwerp over Zuid-Korea is. Ik zou niet weten waarom, want als natuurliefhebber is Zuid-Korea fantastisch. Mocht jij ook een natuurliefhebber zijn zoals ik, dan zijn dit de plekjes die je absoluut op je bucketlist moet hebben. Jeju, het eiland in het zuiden van Zuid-Korea. Ik heb er een hike gedaan naar het hoogste punt van het eiland, waarbij je fantastische uitzichten hebt. Niet alleen over het eiland, maar ook tijdens de hike. Ik heb er rondgereden over het eiland. Ik heb fantastische zonsondergangen gezien op het eiland. Jeju is 100% een bucketlist item voor elke natuurliefhebber. En dan hebben we ook Seoraksan. Ik zal dit nooit vergeten, want Seoraksan was een van de eerste bestemmingen die ik op internet vond toen ik op zoek was naar bucketlist items voor natuurliefhebbers. Seoraksan kwam toen als natuurpark naar boven en het bleek in Zuid-Korea te liggen. Dus ik dacht, oké, wanneer ik in Zuid-Korea ben, moet ik echt naar Seoraksan toe. Toen ik daar in het echt liep, was het nog veel mooier dan alle plaatjes die ik op het internet had gezien. En ik was daar niet eens in het allermooiste seizoen. Dat is de herfst. Dan kleuren alle blaadjes prachtig geel en rood en bruin. Dus ik wil zeker nog een keertje teruggaan in de herfst. Maar het was gewoon waanzinnig. De natuur was zo gigantisch, zo wild, zo rauw. Een compleet contrast met wat we in Nederland gewend zijn. En daarom was het denk ik ook zo overweldigend voor mij om dat te zien. Dus mocht je naar Zuid-Korea gaan of mocht je een fantastisch bucketlist item voor je natuur wishlist willen, dan zou ik zeggen Seoraksan moet daarop staan. Maar in Zuid-Korea hoef je niet heel ver te gaan voor fantastische natuur, want ook al blijf je alleen in Seoul, dan zijn er ook heel erg veel fantastische hikingpaden waarin je de natuur kan ontdekken. Hiken is een soort van nationale hobby voor Zuid-Koreanen, heb ik toen ontdekt. Elk weekend zul je heel erg veel Zuid-Koreanen uitgerust zien in hartstikke professionele hiking gear, van ontzettend jong tot ontzettend oud. En dan gaan ze er gewoon op uit om een hikingpad te ontdekken. Mocht je niet weten wat hiken is, want ik noem het nu wel heel erg vaak, dat is wandelen in de bergen. Dus dat is net iets meer uitdagender dan wat wij als wandelen in Nederland noemen. Vandaar dat ik het ook constant hiken noem. Zuid-Koreanen zijn er gek op en als jij ook een natuurliefhebber bent zoals ik, dan kan ik het je van harte aanraden om Zuid-Korea als natuurbestemming ook op je bucketlist te zetten. Maar dat ga ik ook zeggen als je een foodie bent, want ik hou van eten. En als jij ook van eten houdt, dan heeft Zuid-Korea zo ontzettend veel te bieden. Wellicht heb je al van de Zuid-Koreaanse barbecue gehoord. Deze is al vrij bekend in het Westen. Wellicht heb je ook al van bibimbap gehoord. Dat is een rijstgerecht met allemaal groenten en een eitje bovenop. Fantastisch. Maar de Zuid-Koreaanse keuken heeft zoveel meer te bieden. Stoofpotjes, pannenkoeken, nog veel meer andere grillgerechten, buffets. Ik moet echt een keertje terug om Zuid-Korea alleen voor het eten te ontdekken, want er is zoveel wat ik de eerste keer gemist heb. Gelukkig zijn Zuid-Koreanen ontzettend trots op hun keuken en terecht, want het is heerlijk. En dit is weer waar die bescheiden gastvrijheid om de hoek komt kijken. Want ik zat op een gegeven moment in een restaurant en ik bestelde een gerecht. Als je in je eentje reist, dan zal je in Zuid-Korea meestal 1, maximaal 2 gerechten bestellen, omdat de porties ontzettend groot zijn. Zuid-Korea heeft namelijk heel erg een groeps
groepseten cultuur. Heel erg van het samen eten. Dus de porties in restaurants zijn meestal afgestemd op groepen. Terwijl ik aan het bestellen ben, zegt het meisje van de bediening tegen me: weet je, je moet eigenlijk echt deze pannenkoek proeven. Dat was volgens mij een kimchi pannenkoek. Maar ik wist dat de porties gigantisch waren. Dus ik zeg tegen haar: weet je, voor nu heb ik genoeg aan dit gerecht, maar ik kom wel een andere keer terug om die pannenkoek te proeven. En ze zegt: oké, prima. Vervolgens brengt ze mijn gerecht. Ik ben aan het eten en ze komt alsnog aan met die pannenkoek. Ze zei: weet je, we zijn zo trots op deze pannenkoek. We wilden zo graag dat je het zou proeven. Alsjeblieft. En ik vond het zo ontzettend lief, want het was niet zo dat ze zich helemaal opdrong of mij dwong om die pannenkoek te bestellen. Het was gewoon van: hey, hier, we willen dat je het proeft. Je hoeft hem ook niet helemaal op te eten. We zijn gewoon ontzettend trots op deze pannenkoek. We denken dat hij heel erg lekker is, dus je mag hem hebben van ons. Hoe lief is dat? In de maand dat ik in Zuid-Korea heb mogen reizen, heb ik zoveel van dit soort ontzettend lieve dingen mee mogen maken. En daarom zal het land altijd een warm plekje in mijn hart blijven houden. Mocht je ooit getwijfeld hebben over Zuid-Korea als vakantiebestemming of überhaupt nooit aan gedacht hebben, zet het nu op je bucketlist. En mocht je voor nu alvast een voorproefje willen, dan hebben we natuurlijk de winactie met Korea Tourism Organization. Het enige wat je hiervoor hoeft te doen is een kleine quiz invullen via de link in de beschrijving. En dan ben jij wellicht een van de 20 gelukkige winnaars van deze fantastische box met allemaal Koreaanse producten. Dan ben ik na al deze verhalen vanuit mij natuurlijk ook heel erg benieuwd naar jouw gedachten hierover. Ben je al een keertje in Zuid-Korea geweest? Of heb je er überhaupt wel eens over nagedacht? Laat het me weten in de comments beneden. Mocht je meer van mijn video's in de toekomst willen zien, zorg dan dat je geabonneerd bent op mijn kanaal. Steek een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En dan zie ik je de volgende keer. Dankjewel voor het kijken. Doeg!